Onder het rivierke de Lits, de verbinding tussen de Burgermermaar en de Leien, waar toch het waterschip Manje tegemoet met Staatsbosbeheer uiteenzet om de waterkwaliteit te verbeteren. We lezen hier kilometers natuurvriendelijk oeverzoen. Dat betekent dat wij de habitat voor waterplanten, voor visken, voor insecten, voor otters, de visarend en wat hier al zeg maar, voorkomt, dat wordt beter. Zo'n de waterkwaliteit in dit gebied is de aanpak wel nodig. De waterkwaliteit van dit deel van het Friese boezemsysteem, de Burgermermaarlijn, is eigenlijk nog lang niet goed. Dus ja, om dat te verbeteren, probeer je wat. Een wetenschap had op een bepaalde plek een ondervinding met die natuurvriendelijke oevers. En dat wel degelijk wat bijdraagt aan een betere waterkwaliteit. Ja, daar willen wij natuurlijk graag mee werken. Vraag is hoe een natuurvriendelijke oever vast geen water zorgt. We krijgen een flauwe taluut en daar groeit dan riet in. En riet heeft een zuiverende werking ook voor het water, maar er komen dan ook waterplanten in. En daardoor zuivert het water ook. En daardoor krijg je kinder water. En dus het is een proces. Als het eenmaal in gang gezet wordt, ja, dan wordt het gewoon beter. Je werkt aan de kwaliteitsverbetering van het leefgebied, dan profiteren de soorten die er van nature voorkomen. Die profiteren daarvan. Skien water levert wel leefgebied op voor libellen ben weer eten voor de blauwe wikkel. En zo gaat het al hier terug. Dat al met elkaar te maken. Het vertrouwen in een goed resultaat is er bij Staatsbosbeheer. Op zich gaat dat vrij snel. Ja. Zo'n mooie, helder, ondiep watermakers, daar reageren soorten heel snel op. Visjes zwemmen erin, waterplantjes ontwikkelen zich. En dan is de vraag van hoe snel shit het weer om in behoorlijke riekere vegetaties, en dan maken we wat mee beheer. Nou, dat is ook al in het project beregeld, had ik begrepen, van het wetenschap.